Ik ben Inge Huibrechts, ik ben maagdarm- en levenarts in het Antonie van Leeuwenhoek ziekenhuis. Wanneer er sprake is van een verhoogd risico op kanker, is het belangrijk om tijdig onderzoek te doen. Het Centrum voor Vroegdiagnostiek richt zich op personen met mogelijk een verhoogd risico op basis van bijvoorbeeld erfelijke aanleg. Hierbij hoeven er geen klachten te zijn. Ook personen met klachten die mogelijk wijzen op kanker, of personen waarbij vervolgonderzoek bijvoorbeeld uit het bevolkingsonderzoek nodig is, kunnen bij het centrum terecht. De risicogestuurde screening, die zich richt op personen met een verhoogd risico, is een ontwikkeling die de komende jaren een grotere rol gaat spelen. Hierdoor kunnen mensen eerder gerustgesteld worden en als er wel kanker wordt gevonden, is de impact van de behandeling vaak lager doordat het eerder wordt ontdekt. Je staat er in het AVL nooit alleen voor. Vanaf je eerste dag word je goed begeleid. Je collega's zijn gediplomeerd, ervaren en delen graag hun kennis. Dat is onze cultuur. Wij verwachten dat je ontwikkelingen in je vakgebied op de voet volgt en je kennis voortdurend up-to-date houdt. Zo haal je het beste in jezelf naar boven. Bij ons loop je voorop in de strijd tegen kanker. Je werkt mee om de screening en behandeling van kanker te verbeteren. Onze teams verrichten baanbrekend werk, staan aan de voorhoede van de strijd tegen kanker. Dit kan niet zonder jullie.